De tocht van de Tour begon juster in Snits, dat er de oranje jaren een opknapbeurt kregen had. Per skip ging er waarom naar de Jouwer om Joet weer omheen takelen te worden. De Jousters hebben er lang op wachtje moeten. Nou, het wel lang duren. Het werd wel tijd, want dat is huis ging gezegd, vind ik. Dus blij dat er weer om is. Wij zijn Jousters, dus je mist dat. Ja, zonder wist. We hebben de spits van de Tour een hele tijd kwijt geweest. En ik weet en ik jij van een hele grote Jousters dat ze dat ontzettend mist. Elke morgen dat ze uit bed komen, eerst even naar de Jouster Tour zien. Hoe zit de wind erbij? Het is mooi dat hij er weer opkomt en daar ben de meesten blij mee. Het had wel lang worden, hè? Het had lang worden, maar het moest ik goed natuurlijk. Onkomen op de Jouwer werden alle onderdelen nog één keer oppoetst en daarna op de groen nog in elkaar zetten. Nou, als je normaal gesproken zet je eerst de spits erop en later de staalpennen en de vaan en de ballen. Maar je hoort het daar in de regels al weer verhoren en we maken net meer met het kraanbakje omheen. Dus dan moet een hele dure hoogwerker komen letten. Nou, we zijn in oorlog met de architect en het bestuur, we kunnen je rik op een groen in één keer opzetten. Hebben we even langer werk op dit moment, dan hebben we er als we profijt van. Het is hartstikke mooi slag, zet er in één keer op nou. Als dat voor elkaar is, kan het echte takelien beginnen. En dat gebeurt onder grote publieke belangstelling van de Jousters. Oerenlang staan mensen te zien. Het takelien gaat uiteindelijk vlug, maar het versmeidje van de Tour wordt lang. Er zijn zoveel verbindingen, 24 verbindingen op een hele lietse hoekje. Alle korbellen, de scheve scoren, die zit ik in neersten erin hakt. En we zijn als je fjouwen en dan moet je, hij uiteindelijk krijgen per hand te men. Maar het is hartstikke mooi, het past het perfect, dus we mogen echt net klagen. Hoe goed 2 weken met al het werk aan de Tour klaar wezen.